Verleden jaar kwam ik dus met het idee van ik ga in Spanje wonen. En dan ga je in januari, zit je op het terrasje lekker ergens. En dan denk je, ja, ik moet wat gaan doen. Nou, en dat was Benidorm Sint Hazes, weet je wel. Nou, dat is me gelukt. Veel hadden er niet verwacht dat het zou lukken, maar het is me wel gelukt. En daar ben ik ook heel trots op. Ik heb heel veel tegenslag gehad. En de tegenslag, dat waren onder andere toch wel mensen bij die zeiden van dat gaat er nooit lukken. En kwaadsprekerij en dat soort dingen, weet je wel. Maar daar laat ik me eigenlijk niet voor onderdraaien gewoon. Want het is me wel gelukt. En die strijd heb ik gewonnen. En unbreakable, hè? Daar staat hij. En daar ben ik heel trots op. En ik ben ook niet te breken. Tuurlijk, je bent een mens, weet je wel. En als je een strijd hebt om bepaalde dingen waarvan je denkt dat je hulp zou krijgen ervan. Want als je het met meer mensen zou doen, hoe meer ziel, hoe meer vreugd, vind ik altijd, weet je wel. En als je het doet met z'n allen, is het veel gezelliger. En nu waren er bepaalde mensen niet binnen. En ik had ze liever wel binnen gezien eigenlijk. En waarom niet? Alleen maar leuk. Het vervolg van Benidorm Sint Hazes is maandag 18 september 2017. Ook weer op maandag. En dan gaan we weer Benidorm Sint Hazes doen. En dan ben ik een andere setting. En dan komen andere artiesten weer. In ieder geval wel Wesley Bronkhorst is wel van de partij. En een andere band komt er, want ik wil elke keer wat anders doen. De opening wordt gedaan door Jamai. En daar ben ik ook heel trots op. En ja, de kinderziektes die ik heb gehad, die er in de eerste keer in hebben gezeten. Ja, iedereen zei van dat was niet goed, dat was niet goed. Er waren maar hele kleine dingetjes waren er maar. Waarvan ik zei van ja, dat kan beter, weet je wel. Heb ik allemaal opgeschreven. Staat allemaal op mijn bureaublad, in mijn kladblok. En dat ga ik allemaal verbeteren. En ja, ik doe mijn best, meer kan ik niet doen.